Een keer geen mooi als minder mooi waarpraatje, maar echt even rust. Bij meerdere subliemkapsalons in Noordoost-Friesland kun je zo'n kwart een stiltestoel boeken. Hoe is het als kapster om ons aan stiltestoel te staan? Ja, dat is natuurlijk best wel een bijzondere ervaring. Dat je even niks zeist en dat je stil bent en dat je puur focus bent op je werk. En ja, het is gewoon bijzonder. De drempel om zo'n stoel te boeken is net zo heeg, omdat er bewust net een speciaal hoekje van maken is. Uit onderzoek kwam eigenlijk ook naar voren dat de helft van de mensen wereldwijd toch heel graag in stilte knipt willen. Dus dat wie wel iets om na te denken met elkaar en uit te voeren. Mensen zijn wel steeds meer prikkelgevoelig, is mijn ervaring om me heen. Dijkema houdt wel van een praatje met de klant, maar begrijpt echt zeker het fysiek om een stilteknipbeurt. Nou, van mij persoonlijk weet ik net dat het een uitkomst is, maar het is wel een heel bijzonder concept. Ja. Wat ben nou de dagelijkse dingen die je eigenlijk altijd jaren? Het waar. We hadden altijd hoe het waar. In de vakantietijd hebben we het altijd hoe de vakantie. Het weekend komt natuurlijk altijd voorbij wat er dien wordt en wat er net dien wordt. Dat zijn wel de standaard dingen. Maar in de stiltestoel, daar gaat het standaard om de rest.